Koningsdag startte zaterdag onder niet zo mooie omstandigheden. In de Oranjebuurt werd voor de eerste keer een Koningsmarkt georganiseerd en ondanks het tegenvallende weer droop het enthousiasme wel van de organisatie af. Ja, altijd. Kijk maar, we hebben tentjes en paraplu's. Dus een beetje regen laten we ons niet door wegjagen. Ja, je ziet het om je heen. Er zijn zoveel kinderen die lekker aan het spelen zijn. Van allerlei activiteiten die hier te doen zijn. We staan hier nou ook bij de Mega Ranja Koe. Dat is van alles te doen en dat is super gaaf. Ja, we hebben veel hulp gekregen. Sowieso, als je ziet wat hier allemaal meegenomen is vandaag, dat komt veel uit de buurt. Maar ook vanuit Guido van Eyck Plus. Die heeft ons echt geholpen om deze dag ook mede mogelijk te maken. Zodat we een kopje koffie hebben. Zodat we die Ranja kunnen schenken aan de kinderen. Dus van alle kanten hebben wij hulp gekregen om deze dag mogelijk te maken. Ook in het centrum gooide de regen goed in het eten. Maar toch zat de stemming er goed in en was de jeugd al vroeg op pad om de beste plekjes voor de vrijmarkt te claimen. We waren hier vanaf 6:30 al bezig met opbouwen. En we zijn al vanaf 7 uur aan het verkopen of er kwamen al mensen langs. Een paar uur. 2 uur, denk ik. Er werd met man en macht gezorgd om het voor de verkopers zo aangenaam mogelijk te maken. Er was minder concurrentie op de markt, dus diegenen die het weer durfden te trotseren, hadden over de omzet niet te klagen en konden hun spulletjes goed aan de man brengen. Puzzels en boeken en spelletjes. Buggies, speelgoed, knuffels en nog meer speelgoed. Een boerderij. En de rest weet ik niet meer. En met de opbrengst weten de kooplui wel raad. Nieuwe kleren kopen. En waarschijnlijk voor volgend jaar voor de middelbare en schoolspullen investeren. Sparen. Leuke dingen doen of ja, een spaarpot doen. Sparen. En waar de jeugd ervoor kiest om te sparen, wil men in de Oranjebuurt juist investeren in de toekomst. Nou, omdat wij als Oranjebuurt het heel belangrijk vinden dat deze plek waar we nu staan, het schoolplein en de Kolkweg, dat dat het centrale punt wordt van onze buurt. En waar mensen bij elkaar komen, waar ze elkaar ontmoeten, maar vooral waar we samen ook een feestje kunnen vieren. En daarom is dit initiatief ook wel geboren. Allemaal van dit soort initiatieven dragen bij aan die samenhorigheid hier in de buurt. We hebben een heel actieve buurt met heel veel mensen die mee willen werken. We organiseren diverse dingen, pandatoernooien, Oranje Koningsdag nu. Dus met z'n allen een paar keer bij elkaar zetten en dan staat het. De Oranjebuurt geeft niet op en houdt volgend jaar even goed weer een markt met Koningsdag.